Reder MSC betellen 3 miljoen voor opromje naar containerramp op het Waad. Ik was heel blij dat ze gisteravond bij monden van hun vicepresident hebben laten weten dat ze tot betaling over zullen gaan. En kamikaze-moezen rennen haar deer te mjetten op de Hommerts. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. De reder van de MSC Zoe maakt het joert nog de 3,34 miljoen euro oer die de oerheden en natuurbeheerders claimt ha. Dat maakt minister Cora van Nieuwenhuizen van een beetje bekend in een oerlis oer het Waad met de Tweede Kamer in Den Haag. Die tassissing is juist verdiend door de vicepresident van reder MSC. Het gaat om de extra kosten die het maken binnen Trogedriek, de gemeenten en de natuurbeheerders bij het oprommen van het Waad naar de ramp in januari. Natuurlijk heeft de reder MSC steeds gezegd dat ze hun verantwoordelijkheid zullen nemen. Maar ja, iedereen zit toch echt wel te wachten op de centjes. Dus ik was heel blij dat ze gisteravond bij monden van hun vicepresident hebben laten weten dat ze tot betaling over zullen gaan. Er is ook nog geld van de reder nodig om het onderzoek naar de gevolgen van de containerramp te betalen. Daarbij wordt een bedrag neemt van ongeveer 12 miljoen euro. In hetzelfde Haagse Waadtoelis is expertsen over de toekomst van een nieuwe waadautoriteit. De regeringspartijen lieken tevreden over de opzet daarvan. De oppositie is kritisch omdat die nieuwe autoriteit te min macht krijgt. Schreeuwster Akkie van der Veer is al de snij verstaan. Ze is 74 jaar. Van der Veer publiceerde haar boeken in het Fries. Het meest bekend was ze terug haar bennenboeken, maar ze schreef ook romans en vaart toneel. Ze won in haar carrière verschillende prijzen voor haar werk. Een aantal van haar werken smeert ook internationale kenning op. Ontwakket daar verdienen ze een eervolle vermelding voor een Europese prijs voor bennenliteratuur. Het zoute worden van de Frieske bijen wordt een groot probleem in Friesland. Door de klimaatverandering wordt de Frieske groen heel iets zouter, zag blikken uit onderzoek. Dat kan dramatische gevolgen na voor de boeren en haar gewaaksen. Bij Holwert wordt het tiental bunders poortjerappels verbouwd. De boppengroen is zoen en vruchtbaar. Maar wat gebeurt er dieper onder de klaai? Dat werd Sint-Joert staan in de Aquapin uitzocht. Dit is de Aquapin. En wat de meet is hier onder ons zit een sensor die meet de groenwetterstand. En deze twee zijn heel belangrijk. Die meten het zoutgehalte in de groen en in het wetter. Ja, hier zit eigenlijk de intelligentie en die stuurt eigenlijk alle data naar een centraal platform. De stichting Holwert on Zee heeft het initiatief genomen om het zoutgehalte van de groen te meten. De stichting is van plan om Holwert onder Waadzee te krijgen, door de dik terug te steken en zoutwetter te litten. We willen absoluut net dat dit prachtige mooie poortjerappelgebied, wat altijd de goed vertjenen had, dat we dat bij de zoen, maar iets wat niet zoals tjenet. Dus omdat het dan te zout wordt? Zodat zou wijzen, dan denk ik net dat we hier maar beginnen moeten. Zo'n 2 weken lang begon het. Een groot mysterie bij het aquaduct Jeltersleert bij de Hommerts. Daar worden allemaal tijden weer honderden derde moezen voen. De provincie onderzoekt het of er maatregels mogelijk binnen bij het aquaduct. Het is een triest plaats, Simoaars betiet, in de Hommerts. 100 moezen staat de nachts te pletter en bedarrie op het fietspaad. Gewoon Olibie de val, maar de meesten net. En dus is het een groot slagveld op en naast het fietspaad. Man die, toen je voor de eerste keer langs fietsen, toen laat je er helemaal bezaaid. Er er honderden vanaf de vierter, dan kon ik het net zien. Maar ja, toen ik dichterbij kwam, zei ik wel dat het alweer moesjes winnen. Ja, en het lijkt gewoon graadvol. Schattingen rennen uit Noor, gewoon inwoners van de Hommerts, hebben het aan 300 slachtoffers alle dagen. Vraag is voor zelfs, hoe kan dit? Ze zeggen dat de beestjes, dat de boeren de land vol water, onder water in letten. Ja, dat ze dan vluchten en dat ze een uitwaai zieken. De val van 8 meter zorgde ervoor dat de provincie nu alle dagen deel komt om de kadavers op te rommen. De provincie Silsjen had er een wildraster pleegd worden kend bij het aquaduct. Weer wat aan het waar. Hier is Piet Paulusma. En dan is het heel waar. Joen en vannacht. Net missen waren. Mijn nacht begint op naar de Albegraden, opklaringsbewolking en een noord-noordoostenwind, zwak of matig, kustgebied nog vrij krachtig. Morgen zo'n 9 of 18 graden, de zinnen erbij, ik bewolking, noord-noordoostenwind, die is op een ei, matig en vrij krachtig. En dit weer kijken op Friesland. Je meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of in de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke jongen.